Oh, goed zo. Goed zo. Nou. Goed zo. Goed zo. 22 jaar naar Sabuatsi, hè? Prachtig toch? Dat is een jong kerel, hè? Ja. Hij is nog zo fris als een nutje. Hij is net de jongste. Hij is net de jongste meer, nee. Nou, zo zei ze de oudste die daar op een keuring verschijnt. Alle jaren in de Westen. Alle jaren een eerste premie gewonnen. En had ik op één keer had er altijd maar een kampioenskeuring. Ja, boetje maar even mooi. Zo maar. Je kent hem wel eindeloos naar Jasper Sjen, hè? Ja, dat vergeet nooit. Het is haast je ben. Haast je bij, je bent er maar gedeeltelijk mee opgegroeid. Ja, hoe oud wie ik? Ja, van jongs af aan doe wie hij altijd al in mijn leven, zeg maar. Hij is echt wel een heel groot deel daarvan West. Ja. Zo. En hoe vaak ries nou, Marjan? Ik riet hem zo'n 3 keer in de week. Hoeveel heel op dit stuit? Nou, er ben nou Liets en Greuts aan Liets 30. Liets 30, ja. Dat is aardig wat. Ja, we hebben haast al even hinderverzwaring. Ja, de keuring eigenlijk, de eerste keuring, dat is dan wel de dag van het jaar. Is dat dan ook heel spannend voor die of hoe mag ik dat zien? De onloper heen eigenlijk helemaal net. Maar zodra hij dan in de baan komt, ja, dan krijg ik altijd wel even, dan slaat mijn hart altijd wel even een keer oer. Ja, hè? Ja, en dan krijg ik toch echt wel piekenvel. Maar dat komt ook wel door de reactie van het publiek. Elke keer wordt dan al heel erg enthousiast. Begint zijn namen te roepen. En dan in één komt de derde baan binnen. En dan zijn al die mensen die roepen dan in één us hinder zijn namen. En het volk stiert alweer op de banken. Voor Jasper. Hij zit hier altijd dan zo lekker in zijn box gewoon te wijzen. En dan is er niet een superster. Ja, want in de Hiersterbrod is Jasper echt wel een fenomeen, hè? Ja, hij is herenmeester, zo kan het wel zeggen. Ja, ik denk dat er haast misschien, ja, het is wat eigenwijs zijn, maar net een hinder is die het saffelen naar Kommeling in zo'n kwaliteit presteert had. Hij weet wanneer hij optreden moet. Zodra hij weet, er staat een camera op mij richten, dan komt het kapje erop en dan weet hij precies hoe hij een show moet. En als het klaar is, dan jouwt hij zich del, komt hij weer in de rust. En mist hem dan, ik? Want hij gaat nou haast fut, hè? Voor een paar weken is maar voor de training. Hoe mist hem dan, ik echt? Ja, het is toch een lege box die je dan moet joggen. En er zit oors wat in. Ja. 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 Dan ben ik altijd wel blij dat het thuis komt. Ja, het is een gecentelid. Ja, hij had er gewoon bij. Ja. En naast dat het dan weer voortgaat, ja, dan missen we hem wel weer eventjes. Ja? Ja. Er is wel eens Graafwild ben je, ja. Het heel nooit wel?
Nou, we hebben wel zo'n trekken in West. Maar we zijn, daar zien we hem nooit weer terug. En nou genieten we nog alle dagen ervan. Nou, mocht Jasper nog eens even valsen, heren. Het volk op de banken. Ik nog even steen. Hij kan ik ook weer voor een verrassingspartij op een hier te kunnen rijden. Oh, misschien wel, ja. Ja, misschien wel. Ja. En ik hoop dat er een heel grote meesten wel voor hem op de banken staan. Ja. Want dat doet je echt. En dan krijg je gewoon de trend waarin eigen dat de mensen zo'n grote Jasper-fans binnen.